Sven Kramer voor de 6e keer de man. Concurrentie hier met ONS in de nekken. En Douwe Amels giet voor 5e Nederlandse titel. Dit is de sport van man die 18 februari is. Goeien en welkom bij Boppenslag. In deze uitsturing ik nog omtinken voor Australiërs die het via Friesland Olympische Spelen beziekje te bereiken. Maar eerst reetrieden. Hij had hem dit weekend zelfs op een voetstik zetten. Sven Kramer was voor de 6e keer wereldkampioen. En dat had nog niet een oor presteerd. En ik bij de vrouw je Fries succes. Irene Wust prolongeerde haar wereldtitel. Maar Sven Kramer wie de man die het voor de meest bijzondere prestaties zorgen. Hij is al 6 keer wereldkampioen. En dat is uniek. Ja, dat is zeker leuk en dat klinkt heel erg goed. En natuurlijk ben ik daar trots op. Maar goed, op dit moment realiseer ik me dat misschien nog niet helemaal, maar ik denk dat het komt letter wel. Er is wat een vreemde wiek achter de rug. Die paak is overleden en dat liep het mij een hele grote omschakeling allemaal. Ja, die overleed een paar dagen voor de World Cup in Insel. En dat is natuurlijk is dat makkelijk en dat is nooit leuk. En dan klinkt misschien gek, maar dan is toch wel een soort van omschakeling naar deze WK. Want uiteindelijk om hem nou net te rijden is ik al wat natuurlijk. De zege op Bukko wordt nipter dan we gedacht hadden. Hij perst nu het laatste beetje eruit om de 10 kilometer voor zich op te eisen. De wereldtitel, die komt er. Een uniek feit. Maar een makkelijke titel wie het net. We namen de tweede dag wie het best wel dreig. Ja, het wie net heel makkelijk. Voor 100 meter wiel best wel zwier. En dat zie je net heel erg makkelijk. Maar goed, het is... Zo'n 10 kilometer hing ze altijd een beetje op 2 gedachten. Het was net de volle pineliden en hij met... en dan uiteindelijk doet het er toch en dan hing ze op 2 gedachten en dan gaat het nooit vanzelf. Het feit dat de 31-jarige Friesin na het behalen van 2 titels in Insel ook nog even het wereldrecord op de 1500 meter verbeterde, had de Friesin extra gestimuleerd om er een groot feest van te maken. En wat dus Atje Kuln deelstra in de hier in Santig slagen, in Santig 22, 23 en 24, slag het nou ik Irene Wust. Ze wordt voor de 4e keer wereldkampioene. Ze is dan ook heel tevreden hoe het weekend. Zeker, het is een mooie titel. Ik bedoel, ik heb 3 afstandszegers en mijn 3e titel op een rij, 4 in totaal. Dit jaar voor de eerste dubbel, dus al met al natuurlijk een zeer geslaagd weekend en ben ik daar heel erg tevreden mee. Het wie voor de importvriezinnen een heerlijk toernooi om te rijden. Eens wie er geen minder afstand bij. Ik denk dat 5 kilometer het makkelijkste liep. En Had je daar een beetje tegenop gekeken? Nou ja, je kijkt tegen elke opkijken is een slecht woord, maar... Je rijdt hem niet vaak. Nou ja, valt ook wel mee. Maar het is... weet je wat, het is nou een roundtoernooi, dus je bent voor alle afstanden gespannen. Want je mag nergens steken laten vallen. Dus wat dat betreft gingen ze alle 4 hartstikke goed en heb ik nergens steken laten vallen. Voetbal dan. ONS Snits pakte verleden week de koppositie in de haatklasse C. De inhaalwedstrijd in WHC waard mooi 2 woen en daardoor staan de Snitsers boppen aan. De ambitieuze ploeg van trainer Jan Flap wil dit seizoen promoveren naar de topklasse. Waarom nu kwam er een oorentitelkandidaat op bezitten, de nummer 3, SVZW. ONS Snits en SVZW strijden dit hier beide voor hetzelfde doel: promotie naar de topklasse. Trainer Jan Flap van ONS denkt te weten wat er nodig is om kampioen te worden. Je moet 8 van de 12 wedstrijden moet je winnen. Dus deze wedstrijd is eigenlijk helemaal zo belangrijk. Had je er maar 8 winnen laten. Sorry. Je moet even toch mee lopen, verstandig hoor. Dat gaat niet goed met hem. Ik weet niet wie is erin, hè? Harvey? Ja, het is Sander waarschijnlijk, die heeft wel wat probleempjes van de hamstring. Nou ja, dan kan je buiten het voorstel natuurlijk iemand laten warmlopen. Dus, maar oké, de wedstrijd is nog niet begonnen. Dus rustig blijven. Ik bedoel, je moet pas ingrijpen als de wedstrijd begint en dan kan niet voetballen. Sander van der Heijden, de spulbepaler van ONS, is dus een vraagteken. Vliene Wieken maakte hij beide doelpunten in de wedstrijd die maar 2-1 woen waard van WHC. En hij is echt topscutter van de haatklasse. Het juist wel aan hoe wichtig hij is voor de ploeg. De vraag is dus wat hij spelen kan. En die vraag wordt even letter beantwoorden als beide ploegen het veld opkomen. Hij rent gewoon mooi en beziekt het zo lang mogelijk vol te houden.
6 minuten onderwijs en het wachten is op de eerste kans. Chris de Wacht, Tjen Arnold Herderon en dan Jordi van Eck. Maar het eerste gevaar van de wedstrijd aan de kant van SVZW. Utraap van Alegeert de Vries. Komt 4 bij Jurjen Bos. Die kopt hem terug op Curti González. Dan is dit de eerste kans voor ONS. Maar hij krijgt de bal net tussen de pjellen. Intussen is duidelijk dat de scheidsrechter, de heer Van der Wiel, een beetje een Piet Lut is. Hij fluit het alles aan en nu komt er even buurten bij Jan Flap. Het probleem, de stoel zit 10 centimeter te ver naar voren. Als ze wel even achteruit willen. En als Van der Wiel klaar is met Flap, wacht het de volgende klus. Sander van der Heijden is erbij zitten gaan en kan net verder. Hij had het 20 minuten uithouden, maar het gaat net. Harvey de Boer is zijn vervanger en maakt gezicht op onwaar verliet Van der Heijden het veld. Het komt het spul alweer net ten goede. Beide ploegen nemen net al te vol risico, maar een schaakspul als gevolg. Krijgt van het skoft, vrije trap, Rozenburg en dan Chris de Wacht. Toch nog heel dicht bij de eveningstreffer aan de eind van het eerste bedrijf. Van Eck. Jordi Kamphuis wordt uittroefd door Ale de Boer, die goed het lichaam erin zet. Hij vindt Martijn Rozenburg. Schitterende paas op Curti González, alleen voor de keeper, maar hij neemt de bal net goed aan. Enorme mogelijkheid voor de aanvaller van ONS. Sander van der Heijden zit intussen als assistenttrainer op de bank bij de Snitsers. De scheidsrechter had een vrije trapjoen onder de thuisploeg en Van der Heijden roept dat het het eerste is dat de scheidsrechter goed schoen had. Net toek bij deze man. Hij zocht het als mislediging, stuurt Van der Heijden voort en dat zou wel eens betjutten kennen dat hij na je weekend de toppertje in Berkem scorst is. De vrije trap bloedt vanzelfs wel steen. Chris de Wacht. Vindt in het strafschopgebied Ale de Boer. Bal gaat omheen, maar keeper Michiel Achterhoek liet hem net verrassen. Slotfase van de wedstrijd. ONS beziekt het nog een keer. Jacob Noordmans. Op Mark de Vries die het invallen is. Laat hem weer om op Arnold Herder. Prima knal. Goed schot van de middenvelder. Maar hij treft geen goal. En dan is het intussen een blessuretijd. Aman is vlugger als Biewe Pruksma. Dan de vastzet bij de tweede peel. Tom Prumers. Maar een prima redding van Alegeert de Vries. Een hele wichtige redding nog. Hij maakt de bal uitraapje en dan is het dien. De Vries is bleed met de redding. En de wedstrijd die eindigt zat hij begon in 0-0. Ja, de topper tussen ONS en SVZW smiet dus geen winnaar op. En toch stapt ONS naar Arie met een aardig gevoel van het veld. Want de concurrenten voor de titel, Berkem en DVS, verleren. Trainer Jan Flap kon dan ik wel libje met het punt. Ik ben tevreden met het gelijkspel. Zeker de laatste seconde. Die kans die ze krijgen, die Alegeert fantastisch pakt. Dan speel je 0-0 en uiteindelijk ben ik er heel blij mee. Ik zie ervoor een balletje in te horen en die kapte er mooi bij mij in de hand. Dus, ja, het is een belangrijke niet. Een hele belangrijke niet, ja zeker. En het wie mij dat hier voor de wedstrijd met de verdediging, wie is alles ongelegen om de 0 te houden. Wie kan een tijdje lien. Voetbal was iets minder. Het was niet het open voetbal wat er was, waar ik op voorhand had verwacht. Het was toch een beetje behoudend. En dat was waarschijnlijk anders geweest als er een goal was gevallen. En nu zag je toch twee teams die toch met 5-6 man achter de bal bleven voetballen. ONS Snits bleef koprenner na dit weekend. Ze hebben 3 punten meer als SVZW en Berkem. Harkema's Boys dat dit weekend met 2-2 gelijk speelt in Sparta Nijkerk stiet op het 9e plak. Komt dus nu op een topper voor ONS, want dan moeten ze op bezieten bij Berkem. Harkema's Boys treft dan ACV dat 8e stiet. Sportclub Cambuur die vreet jong goede zaken. De topper in MVV waard mij 2-1 woen. In de wedstrijd in Sparta speelde Cambuur al goed per weken verlien. Maar toen wisten de Ljouters zelfs net de beleen. Dat moest oors in Maastricht. En dus dicteerde Cambuur de wedstrijd. Wie de betere ploeg en krijgt hier in de tweede helft de penalty. Na de doortreding op Erik Bakker. Bakker neemt die penalty zelfs. Sjoghier, hij gaat echt onderuit. Terug de beslissing. Miste nog nooit. Maar nou wel. Bram Castro tikt de bal eruit. Rebound van Hemmen. Treft echt geen doel. Zal dit Cambuur voorlopig even naaien om hem zelfs te belenen in de wedstrijd in MVV. Bij Jussies Letter is dit een prima combinatie. Barto Bakker. Bakker scoort nou wel. En dat betekent 1-0 vastsprong voor Cambuur. Volsluit terjochten, want de Ljouters winnen de betere ploeg in Maastricht. Mooie paas van uitblinker El Macrini op Erik Bakker via Barto. En dan is het raak. 1-0 voor de Ljouters. En het wordt nog mooier, want Cambuur zet nog een keer aan.
Bal komt op een ei bij Martijn Barto. Kan de combinatie net omgaan. Shit dan. Keeper Castro ziet er net goed uit. Maar hij zit wel. 2-0 voor de Ljouters en er zit de wedstrijd in de knip. In de slotfase, blessuretijd, voorzet van Stankov, doelpunt van Braken, Eindhoven, MVV Cambuur 1-2. En meer naar de Lljouter Club, want het begint er heel iets meer op te lieken dat Dwight Lodewegers deze week presenteerde wordt als nieuwe trainer van Cambuur. Directeur Gerard van den Belt wil het net bevestigen, maar houdt wel aan dat er nog één kandidaat trainer oer is. En met die trainer is Cambuur er al uit, alleen nog een aantal juridische details moeten nog in het contract opname worden. Lodewegers is op dit stuit trainer van haatklasser VVOG. In het verliezen werkte hij onder oren als trainer en assistent-trainer bij Grains, Heerenveen, PSV en NEC. En het fietser Liewe Westra is juist er tweede worden in het eindklassement van de ronde van de Algarve. Op de afsluitende tijdrit Snijnoer haast 34 kilometer kwam Westra als vierde oer de streek. Het fietser van de 10 jaar kwam 1 tel te kwart voor de tweede plak in de tijdrit en daarmee ik met een tweede plak in het klassement. Australië en reetrieden. Het is net echt een logische combinatie, maar op het Heerenveen is er een groep Australische skilerneurs die het hadden via het ijs hadden dream weermatje willen. Meidwaan aan de Olympische Spelen. Bij Australië denk je gauw aan koala's, kangaroos en mooi waarvazels. Maar net onreedrieden. Het enige wat Australië maar ijs had is het verhaal van Stephen Bradbury. De shorttracker die mij alle gelok de finale helpt op de Spelen. En op kolderieke wijze ook nog eens een keer goud helpt. Niet maar ijs en dus verwacht je net een Australische vlaggen op het Heerenveen. Maar in dit huis beziek je een groep Australiërs de Spelen te hellen. De bekendste is Daniel Craig, afkomstig uit het skileren. Wereldkampioen bij de junioren, maar via het skileren kan hij de Spelen het hellen. Dus kwam hij naar dit liedje kemmeke op het Heerenveen om te zien of hij de Spelen hellen kan. So this is where you live? Yeah, I stay here a few months in a year. Yeah. In between World Cups and other trips overseas and when I'm not home in Australia. And yeah, it's a place. It's a place to stay, a place to put my things. So I came and I gave it a shot, and I actually hated it at first. I really hated it. But then I tried again, and then it grew on me, and now I actually really love it. Ook Theresa had diezelfde droom. Alleen is zij nog maar een paar weken in Nederland. Theresa is net Sammeringen. Ze is 29-voudig wereldkampioen skileren. Via het fietsen woe ze vervolgens de Spelen hellen, maar dat slag krek net. En dus beziekt ze het nou via het reetrieden. This is it. Okay. Small room, but it's got a bed, it's got everything we need. I love skating. It is different, but it's still skating. And I was on skates when I was 6 months old. My parents locked the wheels on the roller skates, and I did it until I competed until I was 27. So it's a big part of my life. And like I said, they are different sports, but it's still skating. I still love it. Theresa en Daniel binnen naar Nederland kwamen met hulp van Desley Hill. Ze was bondscoach van de Nederlandse skielerploeg, maar nou actief bij de Liga-ploeg. Een volslijnde vrouwenploeg onder leiding van Marianne Timmer, waar Daniel maar mooi trainen kan. Desley is een soort van twarmem van de Australiërs en dus enorm positief. Yeah, I think the sky's the limit. He can do whatever he sets his mind to. Is the talent that big that he can compete with the world top? I think he can win the Olympic Games. There are big words. Don't know how long it will take, but I think he can do that. Yeah. There are big words. Yeah, well, I said to him I thought he could win a world championship, and he did that too. So if you're not thinking you can do that, what are we doing here, really? If I continue improving the same way I'm going now, I don't think it's outside, like it's not unrealistic, but it would have to go really well for me to get a medal. Going from being the best to being the worst, it's a horrible feeling, but the winning spirit is still in there, so I just have to keep at it and keep learning, and hopefully when I perfect the technique, I can go back to winning. For her it's a little bit more difficult because she's only got 1 year out, but she is very talented, so if it happened I wouldn't be surprised. But for her to just go to an Olympic Games would be so awesome for her. Daar waar Theresa nog maar krekdwanen is Daniel al zo'n 2018 Nederland. Verder dan een zandje in de plak op het WK Sprint is hij nog net kaam, maar hij is dan ook nog maar 21.
Michiel Mulder, die ik uit het skilinie komt en nou wereldkampioen sprint is razend enthousiast door Daniel. Ja, als we niet oppassen, dan kan hij ons het heel moeilijk gaan maken in de komende tijd. Meen je dat nou echt? Dat zeg je niet omdat hij er nu bij staat? Nee, hij heeft al top 10 gereden op de World Cup, op de 500 een keer. Dus nou, dat geeft wel aan wat voor niveau hij heeft. En, ik ken hem vanuit het skileren. Daar is hij al 2 keer wereldkampioen junioren geworden. Dus ja, dat zegt wel wat. En, ja, als hij echt de laatste stap gaat maken, dan wordt hij heel gevaarlijk. Hoe groot het talent van Daniel is en wat zijn prestaties ik wijzen zullen, één ding nemen ze hem net meer aan. With the Liga team, I guess there's always something nice to look at, and they provide me with a lot of good opportunities for like training facilities and coaching and everything like that, and it's working out really well. So you're always speed skating at Yeah. the back of the row. Yeah, actually. Heegspringer Douwe Amels waard al roende 2 jaar 4 keer Nederlands kampioen. 2 keer indoor, 2 keer boetendoor. En dit weekend kwam de dragster in actie op het NK in Apeldoorn. En Amels Yield krijgt als de laatste 2 jaar als grote favoriet. Al zal hij wel concurrentie krijgen van de 33-jarige routinier Jan-Peter Larsen. Douwe Amels is relaxed. Hij is de vorig Nederlands kampioen. Hij is echt de favoriet. En dat weet er ook. En hebben ze het bij het hutfietsen oer doping. Douwe Amels doet alles op krentenbollen. En de trainer van Douwe is helder. Hij wil op dit NK maar één ding. Ja, ik verwacht een titel, eerlijk gezegd. Hege verwachtings of net, bij Douwe is er heel tijd die ontspannen lach op het gezicht. Het zelfvertrouwen is er grut bij de dragster. En dat wielste dit seizoen vaak letterlijk mijn vallen en opsteen git. Want Douwe had de oren wat verloren en dat is nog wel even wennen. Ja, eigenlijk ben ik tot de conclusie gekomen als Douwe echt heeg wil springen richting de 230, dan moet hij gewoon niet heel volle snelheid kunnen springen. Dus we zijn eigenlijk dit seizoen voor het eerst, maar vorig seizoen ik al een beetje, ben we echt bezig geweest om dat er goed in te krijgen, zodat ik straks echt op snelheid ik een goede sprong in leveren. Dit seizoen had Douwe Amels nog net heen gesprongen als 2,18 meter. En dat knaagt, want hij weet dat er volle meer in zit. Het is de verwachting dat de winnende sprong hier op dit NK een hichte had van boven de 2,20 meter. En Douwe moet hem zelfs dus rond verbeteren voor de Nederlandse titel. En wiels de oren haar een stikken bieten op hichtes van onder de 2 meter, houdt Douwe de trainingsbroek nog even aan. En als de lotte leidt op 2,2 meter, is het voor Douwe tijd om de squon aan te dwan. En als de meeste collega's de zeil of verlitten, komt Douwe voor het eerst in actie. De lotte leidt op 2,6 meter en met speelsgemak springt hij daar oerhinnen. De tomme van de trainer gaat even omheen als teken dat het goed gaat. En dan is er nog maar één concurrent oer, Jan-Peter Larsen. Alle oren bin al uitskekelen. Het is op een nij een twastriet tussen Amels en Larsen. De lotte leidt op 2,14 meter. Larsen mij ziet waar de poging en hij gaat er oerhinnen. Ek Amels miste bij zijn eerste poging. Ga harder de bocht in. Bang, gaan daar. Daar. Harder de bocht in. Invliegen. De laatste aanwijzings van trainer Rini van Leeuwen. Dan de tweede sprong op 2,14 en op een nij mis. Nee, wat is je allemaal aan het doen? Nou, in het beginstuk niet te lui zijn. Heel alert lopen. Het gaat wat te makkelijk. Heel alert lopen. Er naartoe. Het wordt nou gelijk al spannend. Douwe Amels, hij mat oer de 2,14 hinnen. Oors is het gelijk al oer. En gaat de Nederlandse titel ons hier nooit voorbij, maar hij helpt het. 2,14. En dan gaat de lotte naar 2,18. Eerst is het Jan-Peter Larsen en die gaat er in één keer doorheen. En dan is er contact tussen Amels en zijn coach. Even tactisch oerlis. En ze besluiten dan om Douwe net springen te litten. Op 2,18, maar de lotte omheen te brengen naar 2,21. En dat is tactisch sterk, want nou met Larsen gelijk weer springen. En Amels gaat er eens van uit dat Larsen dat net helpt. Larsen, de routinier, had een PR van 2,25, maar dat is al heel lang lien. En nou springt hij vol oer de 2,21. Jan-Peter Larsen, de routinier. Nog een keer waard hij al Nederlands kampioen. Maar de laatste jaren hield hij het oortroefd, troch Amels.
En dan moet Douwe Amos komen mooi het antwoord. Mooi de Lotte op 2,21 meter. Eerste sprong? Nee. Dit was goed. En nu zorgen dat je je tijd neemt om te stijgen daar. Neem daar je tijd voor. Goeie aanloop, prima. De laatste aanwijzings van de trainer. Eerste poging op 2,21 slagen dus krek net. Maar het is krek pokerien, want Douwe leidt de Lotte op 2,24. Zij heeg had er nog neersprongen, maar hij mat het bezietje. Want als hij echt de 2,21 helpt, rent hij nog altijd achter de feiten aan, omdat Larsen deze hichte in één keer helle het. Dus no 2,24. Als Douwe Amos deze hichte helpt, is hij Nederlands kampioen. Dat kan net missen. Wat doet Amos 2,24? Nee! Amos wordt geen Nederlands kampioen. De titel gaat voor het 10e keer naar Jan-Peter Larsen. En Douwe, hij pakt voor het eerst in zijn carrière een zilveren medaille. Op elk NK dat ik in mijn eigen leeftijdscategorie maak ik eigenlijk alleen nog maar goud won. Dus het is dan de eerste. Dat is een primeur. Dit is een primeur. Ja, de verzameling is nou ook compleet, maar ik ben er toch net helemaal blij mee. En wat kan heegspringen dan spannend wezen? Ons hier de sport van deze maandag 18 februari. Na weekend dan ben we er weer. En vanzelfs alle dagen ik in dus Nijs-programma's omtinken voor sport. Nou dadelijk het Nijs-programma Joet. Een heel mooie joent wensen. Doeg!